De Hielperkermis nog in volle glorie. Ein 19e eeuw de grote loeker van het doe krekt iepene Fries Museum. En sa sjoggen de stielkermis er nooit, voor een grutpad al stript. Hier is het resultaat van al dat werk en dat is alleen nog maar het hout. Want er binnen ook nog honderden tegeltjes. Hoe krijg je die uit de morren zonder wat te brekken? Gelukkig hebben we hier te maken met tegels die in de kalk zijn gezet. Die kalk die is zachter dan de tegels, dus het enige wat we moeten doen is een beetje inzagen en tikken tot het loskomt. Dus met ouderwets tikken krijgen wij die tegels er heel uit. Makkelijk dus. Nou ja, dan maar eens jaren bij de collega's die door het hout gaan. Die haal je er van alles uit. Een bedstee, dwarren, lambrisseringen, een hele put. Het moeilijkste is om uit te dokteren hoe de kamers opgebouwd zijn, hoe het constructief in elkaar gezet is. Je moet eigenlijk in de huid kruipen van de maker. Aan de hand daarvan kunnen we zeggen van we gaan hier beginnen, we gaan in de linkerhoek beginnen of in de rechterhoek. Of we gaan eerst een rij tegels weghalen. Dus dat is eigenlijk hoe je begint. Alles krijgt een noemerke en een kilometer verderop waar makkelijk in waar zet worden. Het mooie van restaureren is dat je echt een soort leren over hoe de collega's goed 100 jaar werken. En dat wie in het geval van de tegels net maar een soort historisch besef. Voor het beeld hebben ze blauwe tegels die best waardevol en mooi zijn, hebben ze overgeschilderd in het marmer als plint. Omdat waarschijnlijk hadden ze niet genoeg marmertjes. En dat zijn heel goedkope gangbare tegeltjes. En ze hebben gewoon een dure tegel gepakt en dat overgeschilderd voor het beeld. En ze hebben heel dure tegels weggeplakt achter hout als vulling. Dus de tegelzetters hadden niet echt veel gevoel bij wat ze deden. De restaurateurs denken over 4 mannen kleed te wijzen maar het werk. De Hielperkermis krijgen in het Nijmuseum een prominent plak in de verste uitstalling over de geschiedenis van Friesland.